Mijn naam is Peter Pelzer. Ik ben samen met mijn vrouw Gerry eigenaar van Domein Aldenborg, de wijngaard waar we op dit moment in staan. Het accent van mijn werkzaamheden ligt in het onderhouden van de wijngaard en met name het accent op de microbiologie in de bodem. Door te werken met vitale bodem, waar feitelijk alle microbiologie en zijn variatie in zit, krijgen we dus dat we fantastische wijnen kunnen produceren. Mooi qua smaak. Het geldt ook voor groente en fruit. Op het moment dat die groeien in levende bodems, dan betekent het ook dat die producten, dat die vitale groente en fruit opleveren, die feitelijk door hun inhoudsstoffen ook gezondheid voor ons betekenen. De bodem die hoort vitaal te zijn, dus met een volledige variatie aan microbiologie, geënt op de plant die erop staat. Op het moment dat die volledige vitale microbiologie in die bodem aanwezig is, dan kan de plant zonder bespoten te worden in gezondheid groeien. De taakstelling die wij voor onszelf opgelegd hebben, dat is om via microbiologie dode bodems weer tot leven te wekken. En dat kan op een goede manier, op een efficiënte manier, door hoogwaardige composten te extraheren, door ze vloeibaar te maken en te bespuiten op dode bodems. Die dode bodems kunnen vervolgens weer gezonde groentes en fruit kunnen die opleveren. Gezonde groentes en fruit, wat feitelijk de basis vormt voor mensengezondheid. We werken met hoogwaardige compost, die een hoge diversiteit en kwaliteit van microscopisch bodemleven biedt. Alleen de combinatie van de hoogwaardige compost en de juiste extractie levert optimaal resultaat. We zijn op zoek naar een team van specialisten, communicatie-experts, marketingmensen, voedingsexperts, die samen met ons een nieuwe vorm van landbouw gaan introduceren. Die nieuwe vorm van landbouw die gaat leiden tot vitale groentes en fruit, wat feitelijk de basis gaat vormen voor de gezondheid van mensen. We zijn kortom op zoek naar mensen zoals u.